Personen met diabetes hebben een verhoogde gevoeligheid voor ontstekingen. Dit haalde tandarts Upindra Gangaram Pandey afgelopen donderdagavond aan tijdens de lezing Diabetes en mondgezondheid in de mantel. De tandarts benadrukt dat mensen met diabetes meer kans hebben op mondproblemen. Zijn de termen gingivitis en parodontitis, zijn die een beetje bekend? Itis staat voor ontsteking, dat is Latijns voor ontsteking. En parodontitis, parodontium is de fundering van het gebit. Je tandvlees, je kaakbord en alle tandjes en kiezen zijn geplant in de fundering. Dus op het moment dat je tikt met de kiezen op elkaar, die kiezen zitten allemaal keurig mooi in de fundering. En de fundering heet het parodontium. Dus gingivitis wil zeggen, je tandvlees gaat ontsteken. Dat wil zeggen, als je gaat poetsen en je spuugt het uit, dan heb je niet alleen je Golgate en je wasbak, maar je ziet ook een klein beetje bloed. Dan weet je dat je tandvlees ontstoken is. Dat zijn kleine aspecten die toch al herkenbaar zijn. En op het moment dat je tanden en kiezen een beetje gaan schuiven en los beginnen te zitten, dan wordt de fundering aangetast. Ik noem het gemakshalve. Je hebt een heel mooi huis met een houten fundering. En in die houten fundering zitten houtluizen. Bij parodontitis heb je inderdaad de fundering en in die fundering zitten bacteriën en die gaan knagen. En die knagen je hele fundering weg, dus je tanden en je kiezen gaan steeds losser zitten. De tandarts gaf ook aan dat een droge mond vaak voorkomt bij diabetes door hoge suikerwaarde of medicatiegebruik. Daarnaast is het hebben van een droge mond een groot risico voor gaten in het gebit. Door minder speeksel en een hoog suikergehalte. Je hebt kans op schimmels door je verminderde afweer. Met diabetes daalt je afweer, je weerstand daalt. Wondjes genezen moeilijker, dus je kunt ook schimmel krijgen in je mond. Tanderosie, dat is echt een droge mond. Tanderosie wil zeggen dat je kies een beetje wegsmelt. Die vorm is altijd heel mooi ergonomisch, hè? Kouvlak, de zijkanten en dan je wortel. Maar tanderosie ontstaat ook door een droge mond, want je beschermlaag rondom je tanden en kiezen is weg. En tanderosie wil zeggen dat je tand een beetje wegsmelt. Zo moet je het zien. Cola, Fernandez en dergelijke zorgen allemaal voor het wegsmelten van je tanden. Even vragen. Mag ik even vragen? Ja. Wat is gingivitis? Gingivitis wil zeggen dat de tandpapilletjes, als je lacht, zie je heel mooi je tanden en daartussen zie je keurig mooi zo die puntjes van je tandvlees. Gingivitis wil zeggen dat die puntjes gaan bollen en ze zwellen en ga je erop drukken, komt het bloed uit. Tandarts Gangaram Pandey verzorgde deze lezing bij de maandelijkse bijeenkomst van de Diabetesvereniging Suriname. De vereniging heeft elke laatste donderdag van de maand een dergelijke activiteit.